Voor de Tweede Wereldoorlog was er een ongekende economische groei in Duitsland en het aantal buitenlandse investeringen aldaar werd het mirakel van de 20e eeuw genoemd. Dit versterkte natuurlijk alleen Hitlers dictatuur. Met de steun van een machtige economie hadden de naties meer dan de helft van Europa in hun macht. En er werden zo'n 6 miljoen Joden vermoord. Na het proces van Nuremberg zei de hele wereld never again. Vandaag herhaalt de geschiedenis zich echter in China. Dit is een nieuwe aflevering van Perspectief en ik ben Silvio Verbeek. China maakt zich schuldig aan volkerenmoord op Oeigoeren in de noordwestelijke regio Xinjiang. Aldus een motie van de Nederlandse Tweede Kamer. Veel mensen denken bij genocide aan massamoord, zoals wat in Rwanda heeft plaatsgevonden. Maar volgens de VN omvat het ook andere pogingen om een groep te vernietigen. Wat wordt eigenlijk door de Verenigde Naties aangemerkt als volkerenmoord of genocide? De Verenigde Naties namen in 1948 het Verdrag inzake de voorkoming en de bestraffing van genocide aan, waarin zij bevestigden dat genocide een internationaal misdrijf is en zich verbonden dit misdrijf te verhinderen en te bestraffen. Deze conventie definieert in artikel 2 genocide als volgt. Een van de volgende handelingen gepleegd met de bedoeling om een nationale, etnische, godsdienstige groep, dan wel een groep behorende tot een bepaald ras, geheel of gedeeltelijk als zodanig te vernietigen door het doden van leden van een groep, het toebrengen van ernstig lichamelijk of geestelijk letsel aan leden van de groep, het opzettelijk aan de groep opleggen van levensvoorwaarden die gericht zijn op haar geheel of gedeeltelijke lichamelijke vernietiging, het nemen van maatregelen bedoeld om geboorte binnen de groep te voorkomen en het gewelddadig overbrengen van kinderen van de groep naar een andere groep. Volgens deze definitie valt het martelen en hersenspoelen van de Oeigoeren door de Chinese Communistische Partij, de gedwongen sterilisatie van Oeigoerse vrouwen en het scheiden van Oeigoerse kinderen van hun ouders allemaal onder de definitie genocide. Het Nederlandse demissionair kabinet wil echter nog niet van volkerenmoord spreken, zei Stef Blok van Buitenlandse Zaken. Daarvoor is volgens hem een uitspraak van een internationaal hof of een uitspraak van de VN nodig. Dat klinkt best redelijk, maar het is niet dat de Tweede Kamer de acties van de CCP tegen de Oeigoeren bestempelde als genocide, omdat ze daar zin in hadden, puur en alleen gebaseerd op hun sentimenten. Zo verklaarde in oktober 2020 een mensenrechtencomité van de Canadese Tweede Kamer al dat de acties van de CCP genocide vormen volgens het VN-verdrag. Dat kwam naar aanleiding van bewijsmateriaal dat boven water kwam tijdens hoorzittingen in 2018 en in 2020, zoals verklaringen van academici, NGO's en getuigen die de gruwelijkheden in Xinjiang overleefden. Het is niet dat er geen onafhankelijk onderzoek moet plaatsvinden naar de genocide op de Oeigoeren, maar in feite is er veel bewijs van genocide geleverd door jarenlang gespit en onderzoek van journalisten, academici en mensenrechtenactivisten, en vooral van Oeigoerse activisten zelf. Het punt is dat als je gaat wachten op een onafhankelijk onderzoek in China voordat je besluit of ze genocide plegen, je het waarschijnlijk nooit genocide zult gaan noemen. Maar misschien was dat wel de intentie vanaf het begin. Wat zouden namelijk de gevolgen zijn als westerse regeringen de genocide door de Chinese Communistische Partij wel zouden moeten erkennen? Hoe kunnen andere westerse regeringen de Chinese Communistische Partij beschuldigen van genocide en hen toch gewoon blijven behandelen als een normale regering? Dat is het fundamentele probleem bij het erkennen van de Oeigoerse genocide. Als we het G-woord gaan gebruiken, hoe kunnen we dan de Olympische Spelen weer gaan houden in China, zonder dat het de Genocide Olympics wordt genoemd? Hoe kunnen we dan handel blijven drijven met China? Hoe kunnen we staatsbezoeken krijgen? Hoe kan Stef Blok dan nog zonder slecht geweten dineetjes houden met de Chinese vicepresident? En hoe kan de Chinese ambassadeur nog gezellig op de koffie bij koning Willem-Alexander? Hoe kunnen we het potentieel van Chinese staatsobligaties nog uitbuiten? Worden we dan niet allemaal medeplichtig aan genocide? Ja, we zijn allemaal medeplichtig aan genocide. De wereld is gegaan van never again naar let's pretend it never happens again. Zolang westerse regeringen hun vingers in hun oren kunnen steken en dit kunnen doen, zullen ze nog steeds zaken doen met de Chinese Communistische Partij. Maar de genocide zal niet verdwijnen, alleen omdat er zaken wordt gedaan met de CCP. Er is in Engeland al een onafhankelijk tribunaal gevormd om te onderzoeken of de Chinese Communistische Partij genocide aan het plegen is. Het wordt voorgezeten door Sir Geoffrey Nice. Sir Geoffrey Nice was hoofdaanklager van het zogenaamde Joegoslavië-tribunaal, het internationaal straftribunaal in de zaak tegen Milosevic. Het is dezelfde man die 2 jaar geleden al voorzitter was van het China-tribunaal,
Om niet jarenlang te hoeven wachten op de actie van een internationaal strafhof, iets wat demissionair minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok voorstelde, vroeg de International Coalition to End Transplant Abuse in China, de ETAC, in 2018 aan Sir Geoffrey Nice om een juridisch oordeel te vellen op de vraag of er sprake was van gedwongen orgaanoogst bij gewetensgevangenen in China. En Sir Geoffrey stelde een volkstribunaal voor. Een volkstribunaal is een mechanisme dat gebruikt wordt wanneer internationale instituten falen of niet effectief zijn. Volkstribunalen bieden een gedegen internationale juridische analyse, maar hebben geen bevoegdheid om schuldigen te vervolgen. En zo werd in 2018 in Londen het zogenaamde China-tribunaal opgezet. Het was de allereerste juridische analyse in de wereld van al het beschikbare bewijsmateriaal over het gedwongen oogsten van organen en het doden van gewetensgevangenen in China. Iets wat door experts medische genocide wordt genoemd. Het China-tribunaal keek naar een enorme hoeveelheid direct en indirect bewijsmateriaal en hoorde allerlei getuigenisverklaringen van onderzoekers, experts en voormalig slachtoffers. En ook voormalig medeplichtigen, zoals deze transplantatiechirurg uit Xinjiang, kwamen aan het woord. You take this corpse into your one and do as quick as possible to extract the liver and 2 kidneys. And from that moment on, I turned into a robot to carry on the task has been programmed to do. I was born into a communist regime society. We was born straight into the washing machine to get our brain washed. So we believed that whatever we did, it is to help the state to eliminate the enemy of the state. So I was proud of that. I'm doing things for the state to eliminate this prisoner. I had no doubt that I was doing the right thing, but I didn't know this is part of big scandal called organ harvesting. I didn't know that part. But after I left China, after my eyes and my mind opened to the West, and my what is called perspective, it's something is changed, totally changed. Then I thought, oh my God, that is since I committed a crime. En er was bewijsmateriaal van huidige medeplichtigen die nog in China opereren en die gebeld werden vanuit het buitenland, maar niet wisten dat de gesprekken werden opgenomen. Well, we were doing calls pretty well systematically across China. We got admissions in about 15% of the calls, but that was significant because the admissions were throughout China. 喂，请问是武汉同济医院吗？对。是泌尿外科吗？我是对要问那个做肾移植。对，肾移植是的。一年能做上几例呢？我们医院是数量做的最多的一个医院，像我们科就是在湖北地区做的最多的，供体多也做的非常多。我从做患者来讲的话，希望那个肾源的话活体。新鲜，因为现在就是比较常说的就是找犯人的这个活体移植，比较多的就是用，比如说练法轮功的这个犯人用这个活体，这个的话就是行不行？就是这个可以啊，可以。那么你们这边的话，就是比如说像那个就是监狱犯人那个练法轮功的这样的犯人，活体能够有保证足够吗？对呀，可以啊，你到时候可以直接过来再具体谈。En natuurlijk kon de meer dan 10 jaar lange diepteanalyse en speurtocht van een onafhankelijke groep onderzoekers niet achterwege blijven. Na een jaar getuigen, onderzoekers en experts te hebben gehoord en duizenden pagina's met bewijsmateriaal te hebben doorgenomen, kwam Sir Geoffrey Nice van het China-tribunaal op 17 juni 2019 in Londen tot de onvermijdelijke conclusie dat gedwongen orgaanoogst op significante schaal heeft plaatsgevonden in China en Falun Gong-beoefenaars één en waarschijnlijk de belangrijkste bron van deze organen zijn. De vervolging en medische testen van de Oeigoeren zijn van recentere datum en het kan zijn dat er te zijner tijd aanwijzingen zullen komen voor het gedwongen oogsten van organen van deze groep. Het tribunaal concludeerde verder dat in China door de staat gecontroleerde gedwongen orgaanroof tot op de dag van vandaag plaatsvindt. In 2016 trok het Amerikaanse congres al een soortgelijke conclusie door resolutie 343 aan te nemen. En het Europees Parlement had het al in 2013 gedaan.
Op 12 december 2013 vaardigde het resolutie 2981 uit, waarin het onder andere de EU-lidstaten opriep om de kwestie van orgaanverwijdering in China op de agenda te plaatsen en misbruik op het gebied van orgaantransplantatie in China publiekelijk te veroordelen. Maar ook dit was blijkbaar niet genoeg voor onze regering om te moeten erkennen dat ze zaken doen met een criminele staat, zoals Sir Geoffrey Nice had verwoord in het vonnis van het China-tribunaal. Ieder persoon of organisatie die contacten onderhoudt met de Volksrepubliek China, van doktoren en medische instanties tot bedrijven, zou zich ervan bewust moeten zijn dat ze te maken hebben met een criminele staat. Naast de genocide van de Oeigoerse minderheid blijkt er dus in communistisch China ook medische genocide plaats te vinden op een schaal nog vele malen groter, bij een andere groepering, te weten beoefenaars van de spirituele meditatiediscipline Falun Gong. China, to my knowledge, is the only country in the world where the government-run industrial program kills people and sells their organs. In 2006, it first came to light that prisoners of conscience were being killed on demand for organ transplants in secret detention facilities throughout China. It was back in 2005 when a patient of mine came to me one day and told me that he was told by his insurance company to go to China in 2 weeks' time as he was scheduled to undergo heart transplantation. And when I asked him how come such a surgery can be scheduled ahead of time, you know, somebody has to die on the very day of the operation, he said he didn't know and he went to China and got his heart transplantation exactly on the date that he was promised. It's bringing in about $9 or $10 billion a year because they have a bank of live donors waiting to get a match on the computer. In 1999, the crackdown of Falun Gong starts. That is the largest action of scale by the Chinese Communist Party since the Cultural Revolution. And by 2000, 2001, that's when you have this explosion of transplant activity. We see continuity in the numbers over time. Falun Gong is as I call it, it's kind of a Buddhist revival group. It doesn't have churches and so forth, it doesn't have temples. What it has is sort of common beliefs. These shared beliefs revolve around self-improvement based on the values of truthfulness, compassion, and tolerance. By the end of the 1990s, the Chinese government estimated that over 70 million of its citizens were practicing Falun Gong. Jiang Zemin, the head of the Communist Party at the time, saw Falun Gong's popularity and revival of traditional values as a threat to his rule, and launched a violent campaign to eradicate it in July 1999. The official line in terms of repression of Falun Gong of the party is bankrupt them financially, ruin their reputations, destroy them physically. So that the vilification is destroying their reputations, the organ transplants is destroying them physically. It was like convert or die. Convert or die. Turn in your friends or die. The systematic government-sponsored harvesting of organs is a monstrous crime. I strongly believe that the 17-year campaign to eradicate Falun Gong will be seen as one of the great shames of recent Chinese history. Met haar gedachtegoed afkomstig uit de traditionele Chinese cultuur werd Falun Gong door de CCP's voorzitter, China's president Jiang Zemin, in 1999 gezien als een aanwakkering van het traditionele Chinese gedachtegoed. De NOS-correspondent in China rapporteerde in juli 2019 al het volgende. Maar alles in de praktijk wijst erop dat men daar bezig is aan een etnische genocide waarbij de cultuur en alles wat mensen Oeigoers maakt weg moet worden geveegd. En dan is het niet zo'n hele grote stap om te begrijpen dat de CCP daar ook bezig was en nog steeds is, volgens het China-tribunaal, om alles van de traditionele Chinese cultuur en alles wat Chinezen Chinees maakt in de vorm van Falun Gong weg te vegen. De CCP doet dit overigens al sinds het aan de macht is. Het communisme heeft naar schatting rond de 80 miljoen Chinezen vermoord. Dit is meer dan het aantal slachtoffers in beide wereldoorlogen samen. Let wel, dit is sinds 1949, in vredestijd. Je vraagt je af hoe een heel volk zoiets kan laten gebeuren. Volkerenmoord, de massale vernietiging van een hele groep mensen, vraagt om massale propaganda. En in het geval van Falun Gong verspreidde de Chinese overheid sinds de vervolging begon in juli 1999 een enorme hoeveelheid dagelijkse propaganda via alle staatgecontroleerde media.
Falun Gong-beoefenaars werden door de CCP voortdurend afgeschilderd als terroristen, moordenaars, secteleden, etc. Ondertussen martelden ze deze mensen tot ze dood waren of tot ze een verklaring hadden ondertekend, zoals tijdens de culturele revolutie gebruikelijk was, waarin stond dat ze spijt hadden dat ze Falun Gong hadden beoefend en het nooit meer zouden doen. Zo werd het Chinese volk tot haat aangezet en werd Falun Gong gedemoniseerd. Luister even mee wat Levi Broud van het internationale Falun Gong informatiecentrum hierover zegt. Inside China, the results have been catastrophic and widespread. Keep in mind, in the 1990s, Falun Gong was widely respected. But over time, this propaganda turned millions of Chinese people into implements of CCP tyranny. It has turned police and prison guards into torturers of innocent people. It has turned neighbors and co-workers into CCP informants, pressured to identify people in their neighborhood or office who practice Falun Gong, so those people can be taken away to prisons and brainwashing centers. It has torn apart countless families. Wives or husbands, fearful of CCP thugs, threaten to divorce their spouses if they don't give up their practice. Children are ostracized at school or themselves punished if their family is known to practice Falun Gong. In short, this propaganda has dehumanized and demonized tens of millions of people, fueling atrocities throughout the country. De heer Chen Yonglin is een van de uitzonderlijke gevallen van een CCP-functionaris die in 2005 in Australië overliep en een boekje opendeed over het Chinese regime. Luister even mee wat hij te zeggen heeft over de werkzaamheden van het Chinese consulaat in Australië. And Falun Gong at that time, in 2000, from 2001 to 2005, when I was in the consulate, was actually the main target, and to make the Chinese community generally, resent the Falun Gong practitioners. And it's very effective, obviously, because the propaganda to defame the Falun Gong totally. They usually call the Falun Gong the evil code. Usually, if you read the Chinese Communist Party propaganda, you should read the opposite meaning. That is correct. So if CCP said that this is the evil part, the evil group, Falun Gong is evil, that means Falun Gong is really good. Maar ook buiten China, hier in het Westen, werd en wordt Falun Gong door de CCP afgeschilderd als de slechterikken, schurken, secteleden. En tot welke gevolgen dat leidde, hier in het Westen, zegt Broud het volgende. Outside China, the cult label has had some effect in silencing voices in media and government that would otherwise stand up for Falun Gong. And when journalists in the West propagate these lies, and when we believe them, then the CCP, a foreign communist regime, has achieved something quite chilling. It has successfully manipulated our emotions, distorted the information that we use to assess the world around us, and in many ways, silenced us. Totdat het oordeel van het China-tribunaal in juni 2019 er lag, hadden in de woorden van Sir Jeffrey Nice regeringen en internationale organisaties die verantwoordelijk zijn voor de bescherming van de mensheid hun twijfels geuit over deze beschuldigingen en daarmee hun passieve houding gerechtvaardigd jegens degenen die op bestelling vermoord worden. Dit roept de herinnering op aan de Amerikaanse president Roosevelt en toenmalig rechter in het Amerikaans Hooggerechtshof Felix Frankfurter, die meer dan 75 jaar geleden vernamen over de moorden op Joden in concentratiekampen door de nazi's. Maar ze ondernamen geen actie om het toen te stoppen. Het historische vonnis van het China-tribunaal is nu openbaar. Gezien de ernst en de urgentie van de zaak kan men niet meer beweren dat men het niet wist. Het China-tribunaal laat de westerse burger gelukkig niet achter met een gevoel van machteloosheid, toen het in haar eindvonnis het volgende schreef. Ervan uitgaande dat zij, regeringen, hun plicht niet nakomen, heeft de doorgaans machteloze burger in het internettijdperk meer macht dan hij of zij wellicht erkent. Misdaden op deze schaal geven individuen van over de hele wereld het recht om gezamenlijk op te treden en regeringen onder druk te zetten, zodat die regeringen en andere internationale instanties niet anders kunnen dan optreden. Het uiteindelijke doel van het communisme is de vernietiging van de menselijkheid van ieder persoon. De Chinese Communistische Partij heeft door de vernietiging van de moraliteit veel mensen in China en daarbuiten verdorven gemaakt.
CCP-leden en de westerse elite die zaken met hun blijven doen, ten koste van wereldwijde veiligheid, wereldwijde werkgelegenheid, wereldwijde gezondheid en nu dus ook ten koste van genocide, handelen zonder enige angst voor de gevolgen. Alleen de toekomst weet natuurlijk of ze hiermee weg zullen komen. Everybody on earth knows what the Chinese Communist Party stands for. Everybody on earth, and including the Muslim nations that are all their partners, understand what they've done to the Uyghurs in the concentration camps. Everybody knows what they've done with the organ harvesting. Everybody knows what they've done to underground house Christians. Everybody knows the suppression, what Cardinal Zen has pointed out, that the Vatican's in business with the suppression of the underground Catholic Church. Everybody knows about the torture and the suppression of the Falun Gong. Everybody knows what they've done to the democracy movement. They all know. This is not about information. It's not about, no, I didn't know that. I didn't know. Yes, they all know. Wall Street knows, the corporations know, they kowtow to it. They know. The only question we have is, do we have the political will to stop it? And the political will come from the populist movement. It will come from the deplorables and it'll come from Lao Beijing. Eventually, when those two groups get a belly full of it and say, we will not allow this to continue, is when dramatic change is going to happen. And that's going to be the fall of the Chinese Communist Party in the holding accountable that everybody that was their partners and everybody made money with them and everybody that stole wealth from the Chinese people. That day of reckoning is coming. Wat vind jij ervan? Ontbreekt het de internationale gemeenschap aan de wil en de moed om hier iets aan te doen? Of zijn mensen er gewoon nog niet genoeg van bewust? Laat het ons weten. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.